Met trots begeleiden we haar bij haar intrede in deze raad, die zo'n belangrijke functie vervult in onze democratische rechtsstaat. De Raad van State maakt zich sterk voor de eenheid en kwaliteit van het openbaar bestuur en voor de rechtsbescherming van de burgers van dit land. In dit belangrijke werk is zelfkritische reflectie een continue opdracht. Ik weet hoeveel deskundigheid, ervaring en oprechte betrokkenheid er binnen de Raad zijn samengebracht. En wij zijn u dankbaar dat u onze dochter op deze hartelijke wijze verwelkomt en dat u haar in de toekomstige jaren kennis wilt laten maken met de inhoud van uw werk. Lieve Amalia, gisteren vierden we je 18e verjaardag. En onze grondwet bepaalt dat je na het bereiken van die leeftijd zitting hebt in deze raad. Dat gaat automatisch, maar het is geen automatisme. Het is een persoonlijke verbinding die je de kans geeft om meer inzicht te krijgen in de vraagstukken die belangrijk zijn voor de toekomst van ons land. Sinds gisteren heb ik, zoals onze grondwet dat plechtig formuleert, van rechtswege zitting in de Raad van State. En dat heeft alles te maken met het ambt dat op mij wacht. In de verre toekomst hoop ik, al is er ook altijd het besef dat het morgen kan zijn. Om mijn taak te kunnen vervullen en mij in te zetten voor het Koninkrijk, zal ik nog veel moeten leren. Ik realiseer mij hoe weinig ik pas weet over de taken van de overheid, de beoordeling van wetten, het functioneren van het bestuur en de functie van de rechter. Mijn grootmoeder en ook u, voorzitter, hebben al mogen profiteren van het heldere inzicht dat de Raad daarover biedt. In die lijn hoop ik ook, na de afronding van mijn studie, de vergaderingen regelmatig bij te wonen. Ik zeg hier vol overtuiging de woorden van mijn grootmoeder uit 1956 na. Nog zeer lange tijd, leden van de Raad van State, zal ik mij beschouwen als uw leerling. Ik zal, bewust van mijn verantwoordelijkheid, trachten een goede leerling te zijn. U, voorzitter, dank ik dat u mij in de Raad hebt willen binnenleiden. En in u, vicepresident, dank ik de leden voor de hartelijke wijze waarop zij mij vandaag in hun midden ontvangen.